Oké, welkom terug to de vierde part van het thema. Onze beloning maakt een eeuwige onderscheid. En dus je weet wat ik verzeker heb. Ik verzeker dat de part te delen, het geschenk en de werken. De beloning voor de werken en het geschenk van de erlezing. En ik hoop ik kan het zo doorbrengen dat het fijn klaar is voor alle jullie te verstaan. We gaan grote verlangen dat je deze zeiligheid wil klaar zijn. Je niet meer daarover twijfelen. Je niet meer daarover denken, nou wat weet ik? Heb ik nog gedaan of heb ik niet? Nee, dat heeft niemand nog gedaan. Bitte, wanneer één ding gedaan heeft, dat Jezus aangenomen als zijn persoonlijke heiland, dan heeft hij nog gedaan voor dat. Voor dat zeilig kan worden. Dat kan im Himmel zijn. Dan weer reden van de beloning voor onze werken. So we gaan in de Geschichte in het Nieuwe Testament, wat Jezus vertelt, hij zegt, er zijn rijke man en Lazarus. Die sterven beiden. En dan ving er een beslissing opgedaan van die twee mannen. Dat zegt de rijke man, leven rijk, dat is hij wel. En denkt alles schijn, had veel jaren zo wel, en denkt het schijn. Dan zegt de arme man, een man die had schwierig te eten, had schwer aan de been, die heenkomen die belakken. En dan zegt het, de onderscheid tussen de twee. Dat de schicht dat Jezus hem zei, waar de werken een grote onderscheid maken deden. Dat is hoe we van reden deden. Dat de werken maken een grote onderscheid. Dat schiet en dat bijvoorbeeld zo dat de rijke man had Jezus niet aangenomen. Maar we zien dat hij redt ook van geld. Hij redt bloos van wat hij leven deed. Wat hij deed en wat hij niet deed. Dat deed hij allemaal wat hij zei afgeven. En dan lezen we in Matthäus 4 vers 12, de laatste part van de vers zegt, wanneer je slecht behandeld wordt, heb je wenn Jezus Christus, wenn Jezus Christus noemen, wenn dat je waarheidsburger bent, dan die zei vrouw, wat groot wordt die loon zijn in Himmel. Groot wordt die loon zijn in Himmel. En wanneer de schrift wordt groot brokken dat is je weinig gratis als wat wie groot na doen. Dat redt in de openbaring van dat wordt de laatste tijd grote hol zijn. Dat grote hol is een groot dan de klas. Dat is een grote hol. En wie grote hol hadden vielleicht in de klas. So wanneer dat wordt great, dat groot brokken dat meint zeer groot. So de vrouw van alle wat ik in vrouw was, des die schatten abzamelen im Himmel. Maar de beste zonne, die was alles hier op eerd veel lof zijn, die was, alle mensen zullen weten wat het is. Wanneer wat God zegt, dat is het bij reden, dat alle weten wat hij doen heeft. Want die wil hem met je helpen, dan zullen die vrienden dat ze weten. Maar de beste zonne wordt dingen dat voor Jezus Christus. En verlangt niet dat mensen dat weten, dat je doen heeft. Het was ganz oké, want keiner de antwoord. Wie willst du weißt, dat is een loon opbouwen im Himmel. Dat is schatsen abzamelen im Himmel. En jeder denkt wat we doen, wordt opgeschreven worden. En dan zei in Hebreeën 10, vers 24, zei wij ons op zich moed toespreken, goede werken te doen, als christen. Dat we niet mensen tegen leven doen en we hebben bloos vanzelf geleefd. Zie, we als christen, we zullen voor de nächsten ook leven. We zullen goede werken doen. We zijn hier voor de nächsten, niet bloos voor onszelf. We willen allemaal aan denken, we zijn hier niet voor onszelf. Dat we in de Geschichte in het Nieuwe Testament, dat komen jongeren naar Jezus en vragen ze aan, wer wordt gratis zijn in Himmel? Dat heeft zich wel zo aan te verstaan dat de jongeren hadden ook gewist dat er wordt een onderscheid zijn in Himmel. En dan vragen ze, wer wordt gratis zijn? Dan zegt Jezus, in dem geval zegt hij, die werden zo wat als een kleine kind. Die worden gratis zijn. Die werden dembiedste wat zijn. Die werden schatz im Himmel wordt abzamelen, ohne dat hij met geloof worden tijd eeuwig. Sommigen van ons zijn zo, wie waren hier in Gods zonen, maar dat zullen mensen ook weten. Dat zullen ze ook weten, ik zie een goede mens. Dan hast du die loon nog hier bij Eden. Dan krijg je geen loon en komen, wanneer je aan die rechterstoel wordt komen. So, de werken zijn wichtig. Nou, helemaal wat ik eerst zei, wat we leven, wordt entscheiden waar we in eeuwigheid worden zijn. Waar we leven, wordt entscheiden waar we dat in eeuwigheid worden leven. En zo, dat was een beetje aan denken. En sommigen die denken zo dat, nu wat ik alles gezegd heb, dan telt de kerk zo weinig. Dan is de kerk niet zo wichtig. De kerk is wichtig. En de kerk is waar we ons op zich leven wezen doen, we doen ons op zich opbouwen.
dat ons karakter bouwen. We hadden veel gelegenheid om mensen met te helpen en hem leven te bewijzen, moed te spreken, voor hem te bidden en zo weer. Dus we hebben de kerk niemals leggen achter. De kerk is zeer veel weet. En we bukken er al aan. En dan hij zei wat ik hier moet hier als, wel, ik zie een kres. En dan zijn je daar de genoeg dat alle dagen. Maar dat is niet wat de genoeg is. De genoeg is dat de vrij kost zeilig worden. Dat de vrij kost vergeven worden. Want nog vergeving vraagt. So het christelijk leven, en wanneer ik zo denk, ik kan zo leven, zeg ik wel, dan ga ik het christelijk leven vielleicht nog niet. Weet je, dat de Jezus aan mij nog niet reden. De Jezus aan mij wat niemand zo zeggen, dan kan ik doen wat ik wil. Die wordt zeggen, oké, vandaag wil ik dat doen wat Jezus van mij wil. En Jezus doet mij aanleiden vandaag dat ik kan zo doen als du was haar. Dat is een christen denken dat. En wanneer we zeggen dat mag je niet wat ik leven, dan mag ik een spoors van Jezus in de Christjong. En zei dat is niet. Maar Jezus heeft zijn leven aan, omdat ik in dit geen zeker leven. Ja, dat zeg ik, ik kan niet testen zeggen, alle hemel, neem dat kruis op die. Dat meent te veel, deze woorden zal het bewijzen waar we zijn. En deze woorden worden al opgeschreven worden. We hebben niks te denken dat nog zit, dat kennen worden aan. Ja, dat wordt al opgeschreven. Zo onze woorden maken een onderscheid voor de eeuwigheid. Grote onderscheid. En nou ik denk, wat ons wat ingesteld is, dat deze woorden veel of weinig weet maken. Ten meeste als ik al zei, wanneer ik een goede ding doe om geloof te zijn, dan is mijn hart niet recht ingesteld, dat doe ik het voor mezelf. Wanneer ik voor Jezus Christus wil doen, dan is mijn niet geen antwoord. So dat zeg ik, maar ik weet een koffer water geven en Jezus zijn naam, dan word ik veel beloond worden. Dat mensen veel maken dat voor Janem, ten Janem leid bewijzen. Dan word ik beloond worden. Wanneer ik doe ben en alle mensen zullen het zijn wat ik gedaan heb, dan ga ik mijn loon hier op eer krijgen. Dan heb je niet gezegd wat Jezus vertelde, dat is, ook in Marcus 12, daar is niet gezegd van, waar hij checken dat wat de mensen aanleiden doen. En dan zegt hij dat je hem een arme weet vroeg wat een meest nog heeft. En die lag dort aan wat ze heeft. Dan zegt Jezus, die vrouw heeft het meeste aangelegd. Hij heeft vielleicht ganz het wenigste aangelegd aan de soul. Hij heeft vielleicht het wenigste dollars aangelegd. Maar hij heeft het meeste aangelegd met het hart. Hij checkt naar het hart. Zo die woorden, wat dit is, wordt dicht im hart becheckt. Ik kan selber Gott zonen voor de aardige oorzaak, dan krijg ik geen loon daarvoor. Dat is wat wichtig is, onze hart recht ingesteld is. Onze zijn recht ingesteld is. En Jezus zegt, deze wet voor heeft het meeste aangelegd. Die willen een grote beloning krijgen. Dus hij heeft dat aangelegd wat ze brukt in leven. Niet plus dat wat ze ten eeuwen houden. Ze heeft dat aangelegd wat ze houden. De laatste dollar afgegeven. Die heeft werkelijk grote ding gedaan met dat zoiets aangeven als de anderen niemand deed. En dan, so we zullen niet plus denken, wat voor een soul ligt hij aan? Nee, wat heeft hij zich aan dat aan te leggen? Sommige van arme mensen leggen veel meer aan dan sterke. Dat is jij zo zeggen. En we vinden nooit dat veel geld, weinig geld, onderscheid maken dat. Er zijn soms zeer rijke mensen in de Bijbel, soms arme mensen in de Bijbel. Dat is niemals geschreven dat het geld of niet geld zo wichtig is. Dat is alles wat doen we met ons geld of met de instelling wat we hebben. En dan denk ik, die vers wat ik in de vijfde klas lezen deed, die worden alle voor mijn rechtstel Christi maar komen. Dat woord we worden maar komen, dat meent veel dat wordt openbaard worden. En aan de weer kan ik zeggen, we worden alle voor Jezus komen en wordt openbaard worden, waar we zijn. Zo, wanneer die les die wordt versterken kost, dan is het recht, die wordt niet versterken kunnen. Dat is alle abgeschreven. Ik nu even een paar vers bechecken wat zeer wichtig zijn voor dit thema. En dat is in de Openbaring 20 vers 11 en 12 besonders. Daar zegt het dit. En ik zag een grote witte troon en den die erboven zat. Himmel en eerd vloog van hem weg en weer niet meer te vinden. Na vers 12.
En ik zag den dodes, klein en groot, voor God en den troon stonden. Zo alle dodes woeken op. Klein en groot. Rek en arm. Down werden, stonden alle op. Dan zei hij, en daar worden beker opgedaan. Niet een boek, maar meer beker opgedaan. Dan zei hij, dan wordt nog een boek opgemaakt. Nog een boek. Zo weer meer beker en nog een boek. Meer beker, een boek. Meer beker, een boek. Dan zei hij, en dat een boek, dat weer dat levensboek. Dat weer dat levensboek. En zegt hij, en de doden worden door gerecht, wordt in de beker van erwoken geschreven stond. Zo de vele beker, die zijn vol woordje geschreven. Dat braucht veel schrijven, right? Wat je alle doen hast. Maar het eindboek, dat verdienen lezing bijna is. Zo wij dan bij het nachecken. Zo we komen ver met rechtsherstel. We komen ver gerecht. Dan zegt, er worden vele beker, dan een boek. En dit krijg we van reden en dat ganze thema. We reden van het eindboek en van die meerenbeker. Dat zegt, en die meerenbeker, als je schreef wat je alle gedaan hast. Wat voor woorden die je gedaan hast. Woorden. Dat is er bijna opgeschreven. En die meerenbeker. Dat kost je behouden wils, tu hast veel gedaan im leven. Dat braucht veel ruimte om alle opgeschreven. En wat je die budget hast, dat braucht maar eenmaal opgeschreven. Dat braucht weinig beker, dat is één boek. Dat is omdat een beetje beter behouden kost. Zo, als er meer beker worden opgemaakt, dan worden alle die woorden gelezen, wat je alle gedaan hast. Du hast ja met je geholpen en du hast dit gedaan. Dat krijg je een beloning, en dat krijg je niet een beloning. En zo worden het ganse leven wat dichtgek worden van hingen wat verder. Duizenden dingen wat er opgeschreven van die. Duizenden dingen. Vielleicht miljoenen dingen. Wat je gedaan hast. Waar je die kinderen behandeld hast. Waar je die hond behandeld hast. Waar je die nobel behandeld hast. En waar je gerecht hast van die prediger. En wat allemaal alle opnamen kost. Zo alle opgeschreven. Als je afterreden hast gehad in die leven. Als je niks hast verdacht te loven. Hast je niks die dan met de punten allemaal even allemaal vertaald. Er hast de goede dingen nog vertaald. Dat is alle opgeschreven. Dat is zo goed opgeschreven als je met een rechter zijn dat je gedaan hast. Of als je zelf gerecht bent was. Als je bloos voor jezelf geleefd hast. Dan hast je die lang hier op ieder gehad. En een ziel is Schatze op te zamelen in Himmel. Schatze zijn alle die dingen wat opgeschreven zijn van die woorden. Gouden dingen. Dat zijn schatze. Dat zijn dingen die nog niet best ver betaald worden. En Jezus zei, zamelt hij op in Himmel. Zamelt hij op. Laat hij beker afschrijven. Eén ding en nog een ding. En dan zei hij, nou wordt je beloond worden voor dat. Dat is ganz beziede erlezing. En dat één boek is die erlezing bijna. En dan, we hebben de nächste vers gaan, daar zegt het, en de 15e vers, daar zegt het, en wanneer die noemen, niet in dat boek geschreven stond, en dat levensboek, dan wordt die in 4 meer aangesmeten. Dat zijn zeer wichtige gedanken. Zo het ganz wichtigste ding in het leven is dat ons noemen en dat levensboek staat. Nou, vandaar weer dat we woorden, schatten, opzamelen. Die worden alle betaald worden. Dat zegt God, dat is een rechter. Hij zet alles. Hij zet wel, wat en wanneer die alles gedaan hast. Zo die best vielleicht een mens wordt vielleicht is een onderheim. Je kan vielleicht niet veel kopen van de nächste mens. Oder je kan niet veel geschenken weggeven. Oder je kan vielleicht niet veel geld in de kost aanleggen. Dat is krak genoemd. Waar die God aangesteld is. Wat voor die nobody is. Waar de nächsten afgeven is. Ik zie dus het leven en dat weer in die tong. Waar de nächste motorspreker is. God weet krijgen hoeveel geld je hebt. Hij weet krijgen hoeveel geld je niet hebt. Hij weet krijgen hoeveel goven je hebt. Dat weet hij alle. En zo weer worden dan nog recht worden als we weten, als we kennen en wie we zijn. Zo wanneer ik ga leren lezen en ik kan lezen, wel dan kan ik beter lezen. Dan kan ik de schrift lezen. Dan kan ik vielleicht wem de schrift erklären.
Wenn ich lesen kann, dan kan ik niet. Dat weet Jezus alles. Zodat je niemand verdammen met wat je weet er kost en niet kost. We zijn alle waar we zijn. Als je heel schuld gehad hast, of geen schuld gehad hast, die kost beide schatten im Himmel abzommen. Lekker veel. En met wat een miljoen waard is, kan niet meer schatten abzommen als du kost. Want de nächste een koffer water is, als krijgt een rote schat im Himmel, als een rijke man $10,000 heeft. Zodat niemand denkt, ik kan niet schatten abzommen, want ik heb dus niet veel. Dat is het goede ding. Want Jezus is een rechter. Hij zet alles. En dan zegt hij in Openbaring 22, vers 12, zegt hij, ik kom bald terug. Meest bald kom ik terug. Dan zegt hij, en heb mijn loon met. En iedereen toon te geven, wat zijn werken gewaar zijn. Dat is in Openbaring 22, vers 12. Zegt hij, ik kom bald terug. Vergeet niet dat ik kom terug en ik wil je betalen. Ik wil je betalen. Du hast veel zware tijden gehad in mijn leven. Hast veel krankheid gehad. Mijn mama heeft een paar jaar niet kunnen eten. Want ze heeft een krankheid en bok. Dan moet ze bloos tegen bloedoren eten. En kort lang terug dan kwam God te mijn zuster en zei God te haar, die mama dat fijn lijden. Dan dacht ik, oh, zo God zit even dat. Wel mensen lijden dat, want die wordt natuurlijk fysisch krank is. Want we dan tijd wetteren, we jammeren, we beschuldigen. Of we zijn geduldig, en we zijn demütig, en we zijn dankbaar. Dat zit God alles opgeschreven. Dan moet je dan denken aan in leven wat al opgeschreven wordt. Wat er vandaag is al opgeschreven worden. Dan blijkt het vele beetje. Dat kan je dan beter behouden. Vele beetje. En dan maar zeggen, wanneer die boek niet, die noemen niet aan dat levensboek is. Dan wordt hem levens. Maar zeggen, wanneer die boek niet aan. Maar zeggen, wanneer die noemen niet aan dat levensboek geschreven is. Dan wordt hem 4 mensen gesmeten. Dan is het geen genade, dan is het geen hemel voor die. Dan niet leven dat du wordt hem noemen en dat levensboek, dan krijg je met goede werken doen. Die krijgt hem daarna met hem Jezus aannemen als zijn persoonlijke heiland. Dat niemand tolereren. Dat zijn 2 ganz verschillende dingen. Maar een Christ, een waarheidsbroeder Christ, dat godet. Dat is dus kan het je rekening hebben. We zullen dan naar ons juist nog horchen, nog leven, en dan we goede werken. En een duimetje Christ, dat niet bloos aan gaat van mensen checken doen, dat zijn er dan. Dat deed het voor Jezus Christus alleen. De zwaarste ding wat in je leven derg is. Vielleicht vergat hij een nummer heeft, wie du verbeden zoals. En dit beet voor hem bestendig, een dag en nacht en dag, een maand en nacht en maand. Dat is al opgeschreven. Wat je verdiende dingen aan je beet has, al opgeschreven. Dat is een zeer goede ding. Voor mensen wat er recht leven deed, recht leven wel, is dat een zeer goede hoopning voor de toekomst. Oké, ik was met deze klas. Nächstes Mal war er wieder. Dankeschön für uns Ansehen.